Als ik kijk wat mijn vader nalaat, dan is het één grote puinhoop. Uh, ik hoop als ik zijn leeftijd heb, en dat is pas over uh, ruim 40 jaar, dat ik iets heb nagelaten waar niet alleen ik trots op ben, maar ook mijn vrouw, mijn kinderen, mijn kleinkinderen, uh, de vrienden die ik dan wel of niet heb. In elk geval mensen die met mij in aanraking zijn gekomen, die met mij hebben gewerkt. Dat die uh, oprecht kunnen zeggen, die man heeft iets moois gedaan in zijn leven, iets moois nagelaten. Um, maar als je gaat kijken naar mijn vader, dan weet ik zeker dat er niemand op de wereld is die kan zeggen dat hij iets moois heeft nagelaten. En nu ga jij misschien het voor me opnemen door te zeggen, maar hij heeft jou toch nagelaten. Uh, maar dat was dan een toevalstreffer. Jij bent een toevalstreffer. Ja. Een geluk bij een ongeluk. Ik denk dat ik mezelf gevormd heb. Hij heeft mij niet gevormd. Hij heeft mij geproduceerd, maar hij heeft mij niet gevormd.